vind het fijn om in een goede wijk te kunnen leven. En ik zit hier van jongs af aan en ik voel me eigenlijk hier echt thuis. Het is toch mooi om te zien hoe wij hier allemaal met elkaar omgaan? Daar ben ik blij mee. Hier lopen allerlei soorten nationaliteiten door elkaar. Zo moet je het toch ook kennen, hè? Knoop dat nou eens heel goed in de oren. Dat is heel, heel belangrijk. Dat is mijn buurt, hè. Ik moet echt... Ik hoor erbij. Vorig jaar is er al een aanzet gegeven om de voortuinen in de Bennekelstraat op te knappen. Dan gaan we eens mooie plantjes zetten, mevrouw. Toch? Er kwamen nieuwe muurtjes en de tuintjes werden samen met de bewoners aangepakt. Ook dit jaar wordt er gratis perk- en zomergoed uitgegeven en is de gereedschapsuitleen weer van dienst. En gaan veel bewoners weer enthousiast aan de slag. Ach, wat leuk zeg. Ik word nog in de bloemen gezet. Van mijn 14 jaar af tot van 65 toe gewerkt daar gedaagd. En dan ben je nog een jaar thuis en dan krijg je ben de uurzijde alles en dan heb je niks meer. En dat is het kostje. Afhankelijk van de naal nog. En dat is vervelend. Ik woon iets van 17 jaar. En bevalt me goed. Ja, sinds dat... Hier in Gestel allemaal schoongemaakt en netjes geworden. Dus ik woon hier hartstikke fijn. Ik heb nooit problemen mee gehad. Zoals ze eerst zeiden, van als je in de Bennekel woont, dan kijken ze je toch anders aan. Maar het is toch heel anders dan dat ze gezegd hebben. Iedereen gaat goed met elkaar om. Woonbedrijf Welzijn Eindhoven en Stichting Demo geven jeugdige bewoners tussen de 10 en 30 jaar de kans om hun talenten te tonen. Deze talentenjacht activeert de jeugd en brengt jong en oud dichter bij elkaar. De vraag naar deelname oversteeg het aantal beschikbare plekken. Jongens, er zijn nu 10. Er mogen 6 door naar de halve finale. Iedereen is toch met muziek bezig en dat is precies wat ons bindt. En het leuke van woonbedrijven is eigenlijk het initiatief daarin. Dat ze dat podium creëren voor de talent uit Gestel. Stop en kijk nu naar de toekomst. Het is niet zeker wat er in de toekomst naar je toekomt. Kijk niet terug naar het verleden. Maar concentreer op wat je doet in het heden. Aan morgen, plus op I'm looking. Close my eyes, love I need to sleep. Ik ben de zoon van Bella, ik ben 17 jaar, ik zit op ROC en ik woon in Gestel. Ik ben nogal spontaan. Gewoon, ik ben ook heel erg sociaal, ik praat graag met mensen, ik ontmoet graag nieuwe mensen. Ja, ik vind het ook heel belangrijk om gewoon bij je eigen identiteit te blijven, weet je. Van, als mensen het leuk vinden om hun halve hoofd kaal te scheren, dan doe je het maar gewoon. Als je het leuk vindt om een groene broek aan te doen of weet ik veel wat, dan doe je het toch gewoon. Ik zie het probleem nergens in. Zo'n Figueroa, ik ben 17 jaar. Ik werk niet. Ja, ik werk wel. Ik noem muziek, noem ik werk. Ik zit op school. Ik doe mijn examens. Jordan Santiago, bijna 15 jaar. Ik zit op school, doe VWO, tweede leerjaar. Ik woon ook in Gestel. Ik zat in een periode, heb ik heel veel dingen uit mijn verleden weer naar boven gehaald. En ben ik daar boos om geworden. Ook tegenover mijn ouders. En op een gegeven moment besefte ik van, ja, ik kan wel boos zijn om het verleden. Maar... het is nog belangrijker wat ik ermee ga doen in de toekomst. Wat er gaat gebeuren in de toekomst. Dus op dat moment heb ik zelf een knop omgezet. En ben ik me gaan richten op onder andere muziek. Samen met Jordan. Ik ben 11 jaar. Mijn hobby's zijn zwemmen, voetballen en basketballen. Ik heb één zusje en een zus. En ik ben 11 jaar en ik woon in Gestel.
Hi, ik ben Aline Aldemier. Ik ben 11 jaar. Mijn hobby's zijn theater en zwemmen. En ik heb een zusje. Hi, ik ben Lemia en ik heb een broertje en een zusje. En ik ben de oudste. En wij zitten allemaal elkaar op de grote school. En ja, in dezelfde groep. En we gaan volgend jaar naar de middelbare school. Dat is wel jammer, want we gaan het afscheid nemen. En maar we komen elkaar wel. Ja, dat wel, maar we zitten niet bij elkaar in de klas. Wij zijn heel lang hartvrienden en wij staan ook altijd voor elkaar klaar. Ja. Stichting NEOS is een organisatie voor maatschappelijke opvang, woonbegeleiding en aanpak van huiselijk geweld in Eindhoven en omstreken. Ook Rita's Kitchen, een sociaal activeringsproject van NEOS, vindt in Woonbedrijf een betrouwbare en enthousiaste partner. Iedere week wordt er door Rita's Kitchen gekookt voor de straatkamer in de Bennekel. Zeker als je hier in zo'n opvang terechtkomt, dan zijn er toch heel veel dingen die weggevallen zijn. Nou, zachtjes aan komt dat terug. En ik vind het mooi om te zien hoe dat gebeurt. Het klinkt allemaal wel heel positief wat wij hier doen, maar het is ook niet anders. In de straatkamer in de Bennekelstraat 57 kunnen wijkbewoners terecht voor een gezonde driegangen maaltijd tegen een kleine vergoeding. Het klikt tussen de bewoners en de koks van Rita's Kitchen. Vooroordelen verdwijnen. Iedereen ontmoet elkaar en komt met elkaar in gesprek. In samenwerking met de bewoners worden verbeteringen aangebracht en waar mogelijk eigen initiatieven ondersteund. Zoals bij het afsluiten van de achterpaden. Nou, er waren hier op een gegeven moment nogal wat inbraken. En toen hebben wij dus een beetje contact gelegd met het woonbedrijf. Toen is er gevraagd om een draagvlak te maken, dus handtekeningen op gaan te halen in de buurt. En zodoende is er dus uitgekomen dat wij dus poorten kregen. En het mooie ervan is dat de poorten helemaal elektrisch zijn en automatisch open en dicht, ook voor rolstoelgebruikers. Ik ben actief als vrijwilliger in de wijk. Ik ben voor een heel groot gedeelte ook Fort een beetje mee een aanspreekpunt. En het geeft voor eigen ook veel voldoening. Je bent niet alleen voor eigen bezig. De meeste mensen denken misschien dat ze niemand nodig hebben, maar om iets voor elkaar te kunnen krijgen, hebben we elkaar altijd nodig. En we moeten toch samenleven hier in het land Fort. En laten we het dan gezellig houden. Dat is veel beter voor de wijk, dat je een eenheid gaat krijgen. Ja. Buurtplatform Bennekel Belang is het epicentrum van en voor bewoners in Bennekel. Ook omliggende wijken in Gestel zijn meer dan welkom voor deskundig advies. Woonbedrijf en BBB werken al jaren samen aan de wijk. Met veel plezier. Het is een infowinkel waar mensen met klachten kunnen komen, waar jullie kunnen koffie drinken, waar men even kan uitrusten, waar men informatie kan halen. We hebben ook een steunpunt voor raadsleden. Zo, hier is een laagdrempelige inloop. Alle wijkinitiatieven worden door Woonbedrijf van harte ondersteund. Kinderspeeldagen, wijkdagen en barbecues. Ik ben Jennifer en ik kom hier spelen. I love Istanbul. Istanbul is een stad bij Turkije. New Kids. Mijn vriend zegt, ik vind het best stom, nou kan ik geen takefilms kijken. Maar ik zeg, het is buitenspeeldag, moet je naar buiten lekker spelen. Gaat je er bedoeld terug? Ben 130. Zij woont al 14 jaar hier in de Gestel. Iets probleem is zo, maar misschien inderdaad. Nee. Zij hebben nog nooit een probleem gezien hier. Ze kunnen goed elkaar. Nou, ik ben Jan Koolmees. Ik heb een hele lieve vrouw, Lisa Koolmees, 53 jaar getrouwd. En wij wonen hier 43 jaar, ruim. Ik heb veel contact met een Afghaans gezin met 3 kinderen. En die kinderen zijn nou toevallig bij ons. En zij zijn even een boodschapje doen. En zo doen we dat ook, helpen we elkaar. Ik ben Tisaya Mathilda. Ik vind deze buurt heel leuk, omdat daar heel veel kinderen wonen. En daar kunnen we altijd mee spelen. Ik ben Kevin. Ik ben 12 jaar. Ja, ik vind deze buurt wel een leuke buurt. Ik voel me hier thuis. De grote renovatie in Blaartem is geen obstakel voor de kinderspeeldag. Werken en spelen gaat hier prima samen. Ik
ben Rob Zwenneke en ik woon in de wijk al 36 jaar. Ik ben vrijwilliger en in de functie van jeugdcoördinator ENF. Wat ik hier leuk aan vind is dat je jezelf kan geven aan een club die in de wijk hier heel veel betekent. Alleen je moet er wel iets voor doen. Iedere woensdagochtend is er dreumesvoetbal voor kinderen van 2 en 3 jaar. Een buurtbewoonster nam het initiatief en vond gehoor bij VV Gestel en Woonbedrijf. De ouders die komen met hun eigen kind hierheen. Die gaan gezamenlijk voetballen. Dus elk ouder, opa, oma voetbalt met zijn eigen kind. En wij begeleiden daarin. Straatkamer Krekwakwouw in de Vallastraat is het inloophuis voor de wijk. Ik ben bewoner van Belaagdum. Ik zit als voorzitter bij de activiteitsgroep en bij het bestuur. Ik wil mijn eigen inzetten voor de buurt, voor alle mensen die hier wonen, van alle nationaliteiten. Ik zit in het bestuur van Belaagdum. Ik ben voorzitter van Woonomgeving en Spelen. Nou, we hebben nou dit huis gelukkig gekregen. Dit huis vergaderen we nu steeds in. Maar we kunnen dus hier heel veel gebruik van maken en dat is hartstikke fijn. Woonbedrijf zet stevig in op design in Gestel. Design moet functioneel en duurzaam zijn. En een eigen identiteit geven aan een wijk waar bewoners weer trots op zijn. In deze flat zeg maar, wonen iets van 25, 30 verschillende nationaliteiten. En die mixen soms moeilijk. En dat is ook natuurlijk vanuit de cultuur zo ontstaan. Maar we wilden dat juist zeg maar, proberen aan te grijpen om naar de ontmoeting zeg maar, te bewerkstelligen. Voor de deur een ontmoetingsplek ook daadwerkelijk creëren. Stoelen, bankjes, plekken waar misschien iemand op de taxi gaat wachten. Maar een volgende bewoner komt en daar is een gelegenheid tot een praatje gecreëerd. Picknicktafel XXL dient als ontmoetingsplek voor heel Gestel en omgeving. En staat aan de rotonde Karel de Grotelaan en Limburglaan. Op deze opvallende plek is het een uithangbord voor deze kunst van het samenleven. De muurstrip vervangt prikkeldraad en glasscherven op de tuinmuren. Het ziet er veel vriendelijker uit en is nog steeds functioneel. Het burenbankske. Een bankje dat twee voortuinen met elkaar verbindt, is een mooi voorbeeld om de ontmoeting tussen bewoners te stimuleren. Ik vind hem hartstikke mooi. Ja, ik ben er ook heel blij mee. We hebben heel veel complimentjes gekregen. Ik vind het een heel leuk initiatief. Een reguliere schildersbeurt was voor Woonbedrijf aanleiding om anders te kijken naar de appartementengebouwen aan de Van Vlotoflaan. Samen met Studio Maatwerk en Studio 1-op-1 is een geheel nieuwe techniek toegepast in de openbare ruimte. Augmented reality, oftewel toegevoegde realiteit. Muren komen zo tot leven. De moestuin is ook voor kinderen een ontdekkingstocht. Ze krijgen er groene vingers van. Ik ben betrokken bij de buurtmoestuin hier in de omgeving van de Vivaldistraat. En de buurtmoestuin die is een initiatief van Woonbedrijf om ervoor te zorgen dat bewoners wat meer plekken kunnen vinden in de buurt waar ze elkaar kunnen ontmoeten. Mijn naam is Twaba Mokkaya en ik ben een van de dochters van die het heeft georganiseerd. Mijn vader zit ook in het vaderscomité, dus hij is heel erg actief in de wijk. Ik studeer hier in Eindhoven, juridisch medewerker. Ik woon hier al sinds ik 1 was, volgens mij. Ja, dus ik ben nu 20, dus bijna heel mijn leven. Ik weet niet wie er eigenlijk allemaal heeft klaargemaakt, maar ik denk onze moeders uit Gestel. Hè? Die noemen wij in het Arabisch Marokkaans Chouan. En dan doen we er gewoon lekkere sausjes bij en lekkere salade en brood. En we zitten lekker vol, toch? En we hebben gezellig het middag. Het is toch mooi om te zien hoe wij hier allemaal met elkaar omgaan? Ik ben ook heel veel met de buurt bezig. De zomerdag is voor mijn eigen, de winterdag is voor de buurt. De wijk is beter geworden. Sinds de verbouwingen, de woonbedrijven die zijn actiever in het onderhoud van tuinen en zoiets dergelijks allemaal. De wijk wordt er lieverlee mooier van.
is voor alle culturen die hier in de wijk wonen en in andere omliggende wijken, om die mensen bij elkaar te brengen. We wonen allemaal in één wereld en mensen, zet nou even de geloof aan de kant en kijk nou eens rond wat hier aan de hand is. Hier lopen allerlei soorten nationaliteiten door elkaar. Zo moet je het toch ook kennen, hè? Knoop dat nou eens heel goed in uw oren. Dat is heel, heel belangrijk.